Yo, wat up beste kijkers, welkom en leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik ben Benjamin en ik film vandaag een Pokémon pack opening. Ja, ik heb dit even op mijn laptop gelegd, want ik heb niet zoveel ruimte om een bureautje. Nou, we openen dus vandaag een Pokémon Evolutions pakkie. En dan openen we gewoon even hier rustig. Neem de tijd. Ja. Oké. Een pakje niet beschadigen. Oké. Met de Blastoise erop. Een van mijn 3 favoriete starters. Oké, ik zag maar 1 kaartje. Ja, het opent is altijd zo onhandig. Oké. Scannen maar. Goeie voer wat jullie willen. Van achter naar voren. Oké, daar beginnen we. We hebben eerst een Pidgeot Spirit Link. Een Porygon. Een Pokédex. Zag wat. Een Vulpix. Een Tangela. Een Machop. Een Weedle. Een Hey, that's pretty good. ook. Oh my god! Guys, een Pidgeot EX! Oh my god, no way, no way. Oh my god, dit is wel dope man. Wauw. Even serieus. Man, ik had het echt niet verwacht. Even zo doen. Een beetje licht op. Kijk hoe mooi. Oh, damn. Ik zag al wat glinsteren. Ik dacht echt zo van, what the fuck is dit? Maar damn. Mirror move, feather lens. Hey, dit is wel echt dope. Hey, my guys, ik dank jullie allemaal voor het kijken. En tot de volgende video. Later. Bye.